Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culture TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Vandaag is zondag 26 april 2026 en mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. President Jennifer Simons grijpt in. Luchtverkeerstoren Pengel opnieuw volledig operationeel. De luchtverkeerstoren op de Johan Adolf Pengel Internationale Luchthaven is weer volledig bemand na ingrijpen van president Jennifer Simons. Daardoor zijn inkomende en uitgaande vluchten inmiddels genormaliseerd. Aan het ingrijpen ging een spoedoverleg vooraf binnen de Suriname Air Traffic Controllers Association. Tijdens dat overleg uiten leden hun zorgen over de situatie binnen de SATCA had eerder in een brief aan de minister van Transport, Communicatie en Toerisme gevraagd om een uitnodiging van het kabinet van de president voor overleg. Daarbij wilde de bond ook het onderhandelingsorgaan betrekken en indien nodig een vertegenwoordiging van het ministerie van Financiën en Planning. Volgens SATCA moet tijdens dat overleg één centraal onderwerp worden behandeld: een concreet voorstel voor correctie van de scheve groei binnen de operationele diensten van de luchtvaartdienst. VES roept op tot onafhankelijke financiële doorlichting van volledig zorgstelsel. De Vereniging van Economisten in Suriname roept op tot de onmiddellijke instelling van een onafhankelijke en diepgaande financiële doorlichting van het zorgstelsel. De oproep volgt op recente ontwikkeling rond het SZF, maar volgens de vereniging mag het onderzoek zich niet beperken tot deze zorgfinancier. Volgens de VES moeten ook ziekenhuizen, waaronder het regionaal ziekenhuis Wanica en het academisch ziekenhuis Paramaribo, de bedrijf Geneesmiddelenvoorziening Suriname, apothekers en andere zorgaanbieders worden meegenomen in het onderzoek. De vereniging stelt dat de gezondheidszorg nauw verbonden is met staatsfinanciën, omdat een groot deel van de zorguitgaven via de overheidsbegroting wordt gefinancierd. Monrad waarschuwt voor harde muziek en bromfietsen met drukpijpen. Minister Harish Monrad van Justitie en Politie zegt dat geluidsoverlast een terugkerend probleem is in de samenleving. Volgens hem komen klachten onder meer van buurtbewoners die hinder ondervinden van harde muziek, feesten en openbare vermakkelijkheden. Voor aanvang van een vergadering van de Raad van Ministers gaf Monrad aan dat vergunningen voor openbare vermakkelijkheden regelmatig worden gecontroleerd. Toch blijkt volgens hem dat niet iedereen zich houdt aan de vergunningsvoorwaarden. Ook moet beter worden toegezien op het toegestane geluidsniveau. Naast harde muziek wijst de minister op geluidsoverlast door bromfietsen die met drukpijpen rijden. Vooral in de avonduren zorgen zij volgens hem voor verstoring van de openbare orde en rust. Monrad stelt dat er nog wekelijks bromfietsers en groepen bromfietsers worden aangehouden. Kwasi schrijft geschiedenis tijdens Glory Event. Chico Kwasi heeft zaterdagavond geschiedenis geschreven bij Glory. Kwasi won bij Glory 107 in Ahoy van Donovan Wisse uit Suriname. Kwasi is de derde kickbokser ooit met wereldtitels in 2 verschillende gewichtsklassen. Wisse gold door zijn 7 wereldtitels op voorhand als favoriet. In de eerste ronde kreeg Wisse nog de meeste jurystemmen, maar daarna draaide Kwasi het om. In de tweede ronde incasseerde Wisse een rake trap op zijn hoofd, waarna Kwasi hem in de derde ronde een harde stoot op zijn kin gaf. Na 4 spannende rondes stond het gelijk in Ahoy, waardoor een allesbeslissende 5e ronde volgde. Daarin was Kwasi zijn 1 jaar oudere opponent de baas. Een split decision van de jury viel uit het voordeel van Kwasi, die het van vreugde uitschreeuwde in de